Bang zijn was nog nooit zo leuk. Ben jij bang in het donker? Als er maar iemand die jou wakker kon kussen op zijn, een prins uit een ver, toch niet te ver land, die alles weer tot een happy end zou kunnen brengen. Goedemiddag allemaal. Zeg, ik hoor dat hier ergens een prinsesje dood in een glazen kistje moet liggen. Staat hier? Zie nog even met de pony in de buurt, ben ik tenminste niet alleen ponyka. Jullie willen allemaal vrienden met me worden? Na de hilarische revue Showponies komt Alex Klaassen met zijn ponies terug met een nieuwe show. Showponies 2. Tot die tijd doe ik gewoon mijn ding. La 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 la. I'm gonna wish y'all a Merry Christmas. That's a Merry Christmas, not a Fair Christmas, not a very Christmas, but a very Merry Christmas. Very Merry Christmas. That's right. From the fellas down here at Slapstick. That's right. We missing y'all. The merriest, hairiest, veriest Christmas y'all ever did see. That's right. All the way down here in Manchester, down to Turkeytown, Florida, all the way east to Mongolia, down to Russia. All y'all folks, Merry Christmas, Happy New Year, all that good stuff. We got the bells, we got the s'mores ready for a cooking. Throw them in the big green egg. That's right. Throw them right in there. I'll see y'all next year. That's right. Daarnaast komen Olaf Mol en Jack Ploy in de Formule 1-show, YouTube-ster Kai Gorgels, het spectaculaire Racehorse Company en theatericoon Herman van Veen naar de Maaspoort. Ten slotte leest illusionist Timon Krause binnenkort je gedachten in Mind Games.